De gemeente van Zuidwest-Friesland wil best rond de maatje van Wienmoen had hij maar op of onder de oudsten die komen. Een grote meerderheid ging instemmen maar dat plan van burgemeester en wethouders. Die willen daar een dubbele linie hebben van windturbines. Waar zie de gemeente en de provincie in Den Haag voor de plaatsing van de Wienmoen. Rijkswaterstaat zet u het op het Ameland uiteen, maar werk om het eilandje in zeewetter te beschermen. Baggerskippen starten 2 miljoen kubieke meter zand op een zeebuien. De werkzaamheden worden iets aan 4 maanden en gaan zondagen in de weken terug. Friese militairen die in het midden 1 mei door de strijd in IS komen takkenwieken waarom naar Nederland. Onder de IS-missie door 6 strieljagers van de vliegbasis Ljouwert mei. Maar elkaar zijn er 250 Nederlandse militairen actief in het gebied. De meeste van hen zijn afkomstig van de vliegbasis Ljouwert. De vliegbasis Volkel zal het stokje nou oernemen. Joen heeft vannacht opklarings, het wordt 1 graad boven nul en in het zuiden kan mist ontstaan. Morgen is geregeld zinnen, temperatuur dan 6 graden. Bij een krachtige zuidwestenwind valt het wetter koud aan. Middags neemt de bewolking toe.